Het is ergens november 1956. En ik ga met mijn opa, Twain, en een oude soort kolenkar naar de kolenboer achter de Mennebroers, kolenboer Hazen. En daar worden dan enkele zak met kolen in die kar gegooid en een kar met die raaier met ijzerbennen die krakend geluid maken over de kindercupjes en kolenbehouden, de oude man met een grijs zwart pak en de opslagplaats daar. Twee zoons, Harry en Willy, die wachten uit de kolenhond met een wagen, voerwerk. En die lui waren nog altijd zwart en onder de stup. En ik ging daar met mijn opa terug naar de Tafelstraat om de kolen in de kolengaat aan de straatkant te kiepen. Dat we kolen hadden en warmte voor de kakelende stoof de winter door te komen. Ik zie nog in die oude straat aan de overkant met rollovers, die woonden op het Heukske en het Hilariusstraatje. En die me altijd toespraken en zich later naar Hamer ging. Ze had ook een hunneke, die rollovers, Pukkie heette dat. En aan de overkant, daar woont de Kraf, de familie Kraf met Pieke. Die straat is veranderd. Maar als kind kan ik me herinneren dat ik daar rondfietste en met mijn roller de Laaienstraatje op, het grijsje over. In die tijd, de eerste niet mee, maar af en toe dan kom ik gedachten terug. Naar de tijd in de Tafelstraat, dat eindhuis, waar een hoop lui woonden. En achter de Stijweg met de twee huisjes. Die met goed geverfde deuren. En de blijk die langs de jekel lag. En het is allemaal historie. Historie.